je ziet weer fotograaf. Ja, wie van L.A. Maar het komen, nooit nergens in komen. Jawel. Ja, zeker. Ja, maar daar kan ze geen gezicht bij voorstellen. Nee, ja. Wacht. Moet ik hier op stop? Ja. Ja. Meneer Kobbe. Ja. Vaste boy onder de grond. Ja. Hé, maar je ziet altijd op paard voor weerfoto's. Ja, bijvoorbeeld. Ik Foto- wil er een show van huis maken. Al ver ik nog gefilmd. Wat is niet zo? Ziet je alles gefilmd? Nee. Nog niet. Ja, je stuurt altijd foto's naar Och. Hè? Ja. Die maken nou heel veel foto's van Och. Ja. Ja. Als je het goed vindt. Hè? Ja. Wat is fotograferen van Och een... Een grote hobby, ja. En dan niet alleen maar... Nee, ook natuurfoto's. Ja. Dus je ziet weinig toes. Nee, alleen het weekend weer, van de ganse dag toe. Ja. Maar je ziet een echte Remunse. Ja, En is dat een kameraad van Och? bijvoorbeeld, ja. Bijvoorbeeld. Is dit een plek wat je voorkomt? Ja, alleen het weekend, ja. Een hangplek. Een hangplek. Je ziet ook hangjongeren. Ja. Ja. Ja, ik had al zo'n vermoeden. Ja. Dus hier komt ze. Wat bleef? Ja, de oudere hangjongeren. Ja. Maar is wel een mooi plekje, hè? Ja, dat maak ik wel foto's hier, maar ik wil er dadelijk even nog 3 maken. En valt dat dan ook onder weerfoto's? Nee, eigen gebruik. Eigen gebruik. Ja. Maar kregen we dat dan ook, de foto? Als ze me het keertje geeft, ja. Oh, dat kunnen we wel regelen. Ja, zeker. Is dat, Ja, dat is maar even... is dat een oudje of is dat... Nee, een heel oudje. Dus, Ik zoek ook net al. Ik dacht, Ja. wat gaat die man doen? Maar je wordt al klorend stond voor dat we want ik langskomen. gooi het moment pakken. Dus, Leuke pleetjes geschoten al vandaag. nee, ik is waar het eerste. Serieus? Ja, het weer is niet zo... ja. En wat voor weer heb je het liefste voor Ja, zon, foto's? hè? Ja, maar zon is ook lastig, hè, voor foto's. Ja, dat is niet zo'n twee kant, ja. Dus dan fotografeert je deze kant op. Ja. Hoeveel foto's heb je al in het leven door L1 gestuurd voor het weer? Hongerden. Nee, serieus. En is dat dan een... En dan steeds beschrijf dat gevoel eens als die een foto, als ook foto gebroken wordt bij het weer van L1. Ja, dan zit de vrouw van de Dubsen hem weer. Ja? En de lui geeft een leuke reactie. Dus. Wanneer zit je ermee begonnen? 2007. Wow. Ik weet zelf eigenlijk gar niet wie lang dat we dat al doen. Met die foto's van kiekers. Ja, verschillende jaren, ja. Ja, in 2007 deden we dat dus al. Maar vroeger dan lieten ze 4, 6 foto's zien. Ja. En nu nog maar 1. Ja. En aangezien dat eerder keer dezelfde erop komen, ben ik er maar mee gestopt. Oh, Nu heb ik toevallig. dat weet ik niet. Is dat zo, hè? Ja? Ja, en toen heb ik toevallig nog eens 2 keer opgestuurd deze week. Maar helaas pindakaas. Oh. Waar zou je dat dan liggen, denk je? Fotomachine heeft gehoord. Ja. Heb je dat bijgehouden? Wie druk dat ook foto's op televisie zien geweest? Nee, in die jaren niet, nee, maar Nee. wel verschillende keren. Maar ik blijf het toch doen? Ik blijf het toch doen, ja. Als ik een mooie heb, dan stuur ik je op, ja. Het is wel een prachtige boes hoor wat je hebt. Ja, toevallig. Ja, Of ze niks voor te doen? hoef er niks voor te doen. Werk je nog? Zit je gepensioneerd? Nog niet, maar ik ben al 7 jaar thuis en ik doe vrijwilligerswerk in de speeltuin in Kidskersberg. Al 7 jaar. Kidskunstwerk. Help me even. Hoe is dat?
richting Herkenbos. Ah, oké. En dat is leuk? Dat is ontzettend leuk, ja. Wat doet je door zoal? Een groenvoorziening. Dus, En hoeveel oren per week zit je dan in de speeltuin? 20. En van 's kwart op 7 tot kwart op 11. Alsjeblieft. En dat 4 dagen in de week. Maar je zit nog niet klaar met werken, zei je? Jawel, ik ben al 7 jaar thuis. Ik ben ontslagen. Oh, je zit ontslagen? Ja. Als? Wat? Magazienmeester. Die Imtech in Romein toen. En dan moest er in één keer een deel uit? Nee, ja, ik heb gevraagd of ze mij... Anders moest ik naar Maastricht of naar Kerkrade of naar Eindhoven. Nou, geen zin in. Ik heb dat 24 jaar gewerkt. En ik woonde maar 400 meter van het werk af. Dat is de eerste sleutelhouwer. En dan moest ik dan gaan reizen. Ja, daar had ik geen zin in. Dus, En nu maar aan gedacht om op een andere plek nee. ander werk te gaan doen? Nee. Dat wil ik niet. Ik bevel me nu gewoon. Ik ben nu nog gezond. Hobby. Dus, Wie oud ziet je, als ik vroeg me? wat ben je? Wie oud ziet je? Ik ben er nu 65, ik werd dit jaar 66. Dus. Maakt dat nog wat uit voor ook pensioen, dat je 7 jaar eerder eigenlijk ziet uitgescheid? Ja, ik heb 7 jaar niks opgebouwd. Ja, dat doe ik ook, want in het begin dan zit ze nog wel even in de... krijg je een ontslagvergoeding dan? Ik had een ontslagvergoeding gehad. Ja. Maar betekent dat dat je meer op de kleintjes moet laten, nou, financieel gezien? Uiteraard, ja. Als ze 7 jaar of geen inkomen hebt. Dus dan... Maar was ook eigenlijk een beetje dan wel ook eigen keuze ook? Ja, dat was zeker eigen keuze, ja. Daar heb ik geen spijt van. Wat zei de vrouw ervan? Ja, die was er met eens, ja. Ja? Ja. Dus... Ziet je een mens die met weinig tevreden kan zien? Ontzettend weinig, ja. Ja? Ja. Dus. Geen grote hypotheek? Geen vakantie, niks, maar we leven thuis. Of in de speeltuin? Ja, op te werken, ja. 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 En dan doet je de groenvoorziening? Ja. Is het een grote speeltuin? Behoorlijk, ja. Zo heel hoog aangeschreven, 90% is Duits. Wat ik, Serieus? ja. Oh, Ja, ligt bij de grens, hè. oké. Maar met de mensen die er komen heb je eigenlijk weinig contact? Ja, weinig contact. De lui die vragen dik, hè, van, als ze er ooit loopt. En wat vragen ze dan? Ja, of ze zeggen van daar leek gaat of zodoende. Oh, dan moet je dat opruimen of zo? Nee, dan geef ik dat door. Als hoe? Ja. En hoeveel vrijwilligers werken door? Verschillende. Het draait bijna alleen op vrijwilligers. Hè. Is dat dan gezellig, zo onderling? Ja, een hele goede baan. Leuke club? Leuke club. Ja? Ja. En wat doet de vrouw nog? Niks. Niks? Op niks, dat is zo lekker. Dat is stoer. Maar giet hij wel eens mee? Nee. Nee. Ja, bijvoorbeeld het fietsen, ja. Of fiets je doet je samen? Ja. En dan ziet je, dat is de fiets? Ja. Dus je ziet veel boete. Boete, ja. Komen er dan wel eens dingen voor dat je zegt van rare dingen dat je zegt van dat moet ik fotograferen? Ooit fotograferen, ja wel. Dus dat er dan leuke foto's bij, ja. Ja. Nooit geen foto's waarvan je dacht van die moet ik naar de krant sturen? Oh, Of jawel, ik of- kom regelmatig in de kranten. Oh, echt hoor? Ja. En verdient ze er nog wat aan? Nee, alleen naambekendheid. Oké. Dat is vroeg voldoende. Ja, ik vind het leuk als de lui leuk vinden dat ik een leuke foto heb gemaakt. Ja. Dus, En hoe lang wordt je nou heen? half uurtje. Half uurtje. En wie ziet de rest van de dag eruit? Toen nog even zien, dan word ik naar huis. Ja.
Want dan had de vrouw het etenkloor. Dan nog niet meer. En dan wou ik met het hondje uit. Oh, een hondje heb ik ook. Ja, Wandelen. wandelen even en dan eten. En vanavond? Rustig aan, hè? Het is een eenvoudig leven. Ja, heel eenvoudig. Hè? Heb je dat altijd geleid? Ja, Nooit vakanties gehad of wat dan ook? nee, beleef ze die in de buurt. Je hebt nooit zoiets gehad van ik wil wat van de wereld zien? Nee, absoluut niet. Waarom niet? Nee, daar heb ik geen behoefte aan. Dus... Nee, serieus. En een echte remundeneer. Ja, ik ben echt een remunje neer. Nou ja, dan kan ik me ook wel iets voorstellen. Ben je het Verroes ding. dit nou weer? Er zit er een... Wie komt ze door nou weer in? Nee. Trapjes, Oh, er Bas. zit een trapje in. Dat is hartstikke leuk. Ja. Oké. Ziet je er ook wel eens in? Nee, ik heb hoogtevrees. Oh. Nee, maar dan snap ik ook wel dat als de zonne echt een remundeneer in hart en nieren is, dat ze ook niet in Maastricht of in Eindhoven zoiets willen werken. Nee. En vooral als ze dat 400 meter, Van 24 jaar, hebben de deur op gewerkt, dan heb je er ook geen behoefte aan.